En dat laatste, dat meende ik. Het gaat je goed. Dus dan zeggen, was je daar niet boos? Ja, ik was wel boos. Ik voelde me een lul, ik voelde me een seisjeslijmer, ik voelde me een terpentijn pissen. Mijn vrouw, mijn vriendinnetje er vandoor met een van mijn allerbeste vrienden. En die andere vriend ook boos. Ik zei dat ze iets met Hans heeft. En zei, ja, ik had ook heel graag iets met je vrouw gehad. Het enige waar ik achteraf trots op ben, in hoeverre je trots kan zijn in dit soort situaties, is dat ik mijn vrouw nooit meer heb teruggezien met een nieuwe vriend. Want, ja, kijk, ik zie mijn vrouw nu één keer in de week als ik de kinderen kom halen en brengen. Dat ken je wel, hè? Zo'n spionnenruil bij de voordeur. Ja, maar dat went, dat gaat goed. Maar ik wil mijn vrouw dus niet meer met die nieuwe vriend zien. Ik heb dat één keer meegemaakt en dat was verschrikkelijk. We waren niet zo lang uit elkaar, een week of wat. En ik loop op een beetje plakkerige koopavond, ik loop op de stad. En die lopen er opeens, godverdomme, voor me. Die twee. En wat had ik moeten doen? Ik had gewoon naar huis moeten gaan. Wat heb ik gedaan? Lul dat ik ben. Ik ben achter ze aangegaan. En ze liepen daar opeens, gingen ze de supermarkt in. Wat had ik moeten doen? Precies, maar wat deed ik? Ik ging ook de supermarkt in. Opeens dacht ik, wat vreten die twee dit weekend? Weet je, ja, het is zo kinderachtig om het te vertellen, maar... Ik dacht opeens, wat pleuren zij nou in zo'n wagentje, weet je dat? En ik ken haar zo goed, ik denk, hij hoeft er maar iets smerigs bij te leggen. En ze knapt à la minuut op hem af. Ik heb nog overwogen om opeens uit die koelvitrine te springen en te roepen, hey, kroba! Nee, wacht even, niet gedaan, maar overwogen. Gewoon, want als ik het over vieze dingen heb, dan heb ik het over kroba. Daar heb ik het, vieze dingen heb ik het over kroba. Of over Royco kuppensoep, laat ik het zo zeggen. Of Remia kant en klare slaatdressing. Als we het dus echt over hele gore dingen hebben. Of een pak bami wat je in warm water op moet warmen. Dan hebben we het dus echt over viezigheid, ja? Of dat spul waar iedereen van die okselschimmels van krijgt. Dat chicken, weet je wel? Dat. Of zo'n Yoma-salade die tot juni 2004 goed blijft. Ik krijg ook een enorme jeuk van dat spul. Daarom heet het ook krabsalade, zou ik maar zeggen. Ja. Maar, zij aten alleen maar lekkere dingen. Zij gooiden alleen maar lekkere dingen in het wagentje. En waarom aten ze alleen maar lekkere dingen? Ze waren verliefd. En mensen die verliefd zijn, eten alleen maar lekkere dingen. Ik bedoel, kijk vanavond in je koelkast en je weet precies hoe het met je huwelijk is. Maar daarna heb ik nog iets veel dommers gedaan. Ik ben na de supermarkt namelijk ook nog met ze meegegaan. En ik heb de hele avond bij ze in de achtertuin gestaan. En ik heb bij ze naar binnen staan kijken. En weet je wat ik heb gezien? Ik heb gezien hoe hij met mijn zoontje speelde. En weet je wat ik heb gezien? Hoe leuk mijn zoontje hem vond. Ik heb gezien hoe dat kleine kereltje zat te kraaien op zijn knie. Ik heb gezien hoe makkelijk je als vader in een week of wat ingeleverd kan worden. Ik heb het met mijn eigen ogen allemaal gezien. Ik heb gezien dat mijn dochter 3 tekeningen voor hem maakte. 3. En bij elke tekening zei hij... Huigelaar, als er iemand godverdomme niet kan tekenen... En daarna heb ik gezien hoeveel tijd hij had om ze naar bed te brengen. En daarna heb ik gezien dat hij met mijn vrouw ging eten. En oh, wat moest ze om hem lachen. Oh, wat had hij een leuke anekdotes. Oh, wat kwam hij komisch uit de hoek. En ik ken haar gevoel voor humor zo goed, hè. Zij lacht uitsluitend om andere mensen. Dus ik wist ook nog precies om wie ze zat te lachen. En dat wist ik helemaal zeker toen hij mij nadeed in een rondje om de tafel. En toen had hij zo dat ene plukje omhoog gezet. En toen moest zij zo ontzettend lachen. En dat was zo gênant. Toen ben ik weggelopen. En toen wist ik één ding zeker. Ik wil ze nooit, maar dan ook nooit meer terugzien. En tussen toen en nu heb ik tussen de 100, 120 gedichten voor haar geschreven. En ik wil er eentje voor u doen. Vuile, vieze teringhoer. Gore kankerslet. Smakeloze lichte kooi. Krijg in je lieze smet. Dikke loopse dakketeef. Afgebefte del. Grate kut met weerhaken. Ik gun je gezwel. Zuigzeug. Vuile slettenbak, met je tieten van een mug. Gore sloerie, vieze snol. Kom toch bij me terug.